Die suide van Namibië is dalk eilbevolk, maar hier is geen tekort aan karakters nie. In Weg se Mei-uitgawe skryf ek oor 'n paar karakters of stemme in die suide. Een van hulle is Petrus Abrams, wat op die plaas Liebenrust buite Karasburg 'n jakkals probeer jag het. Hy het vir my 'n bietjie meer vertel van sy werk en hoe jy 'n jakkals kan uitoorlei. Dis hoe as je hem jaagt, dan is die jakkals zo scherp. Ik mag hem altijd, moet je hem zo scherp, hij is zo scherp, het is een man daar, het is een mens. Ja. Het is mens daar. Ja. Ja. Maar als je altijd achter zijn sporen, als je begint te rijden, is het daar waar hij zo scherp wordt. Ja, so jy soek sy spore, maar hy soek eintlik jou spore ook. Dit is. Hij zoekt de sporen ook. Ja. Ja. En so wat is die beste manier om hom te vang? De beste manier om te vangen is, je moet ook scherm weer zo zijn. Dat je hem vangt, maar als je niet scherm is, dan krijg je hem niet, het geluk moet je hem altijd van.